Bonaventure Kalou en zijn mobiele telefoon binnen vergroeid met elkaar. Het lijkt het wel of de Ivoriaan altijd aan het bellen is. Als hij onderin komt voor het interview, is hij aan het bellen en hij tijdens het interview rinkelt zijn mobieltje. Hallo? Ok, excusez-moi. Oui, c'est parce que je parle beaucoup avec mon petit frère et comme il a le BlackBerry, donc je lui envoie souvent des messages et lui aussi. Donc, tous les jours, tu as contact avec lui? Oui, tous les jours. Oui. Ouais. Et pourquoi? Pourquoi? Parce que je lui donne beaucoup de conseils. Parce que, on parle aussi de la famille en Côte d'Ivoire. Et vu que ma femme vit en France et que moi je vis ici, donc oui, je parle beaucoup avec ma femme aussi. Kalou had een soort contact met zijn jongere broer Salomon die bij het grote Chelsea voetbalt. Regelmatig stapt hij op het vliegtuig om zijn jongere broer aan het werk te zien. Het is voor de oudste van de 2 voetballende broeren een vreemde situatie. Salomon is een ster in Londen, whilst hij als oudere broer op de bank zit bij sportclub Heerenveen. Hij is de oudste van de Afrikanen. En de oudste bij de Afrikanen is de man met het meest aanzien. Hij is degene die de deur heeft opengedaan, die alles geforceerd heeft. En de anderen kijken naar hem op. Nu moet hij opkijken naar zijn andere broer, wat niet altijd gemakkelijk is. Het wie deze zomer een van de meest in het oog springende transfers. De komst van Bonaventure Kalou naar het Heerenveen. De Ivoriaan hield net meer naar het zin in de Verenigde Arabische Emiraten en liet zijn contract bij Al Jazeera ontbinnen. Kalou tekende in Heerenveen een contract voor 2 jaar in de hoop in Friesland het plezier in voetbal waarom te vinden. Bon, c'est vrai que comme tout le monde, je suis venu avec des ambitions de jouer, d'être un joueur important. Mais bon, je me suis blessé 2 fois en début de saison, donc ça m'a un peu retardé dans ma progression, mais bon, là ça va. Ça va. Ça va. Pas très content. Ça peut aller mieux. Je veux dire, quand on est footballeur, on a envie de jouer, on a envie d'être tout le temps sur le terrain, mais bon, il faut aussi être professionnel et puis respecter les décisions du coach. C'est dur d'accepter? Bon, des fois, ouais. Des fois? Des fois, mais bon. Et ça fait quoi avec toi? Ça me motive plus. Il dit quelque chose sur ça? Oui, oui. Et qu'est-ce qu'il dit? Non, il m'a pas donné d'explication, mais en même temps, moi je fais tout pour que ces décisions changent. Kalou moet het onder trainer Trond Solliet vooral dwan met zo nou en dan een invalbeurt. Verder werkt hij zijn wedstrijden vooral aan met de beloften op Squatterwoord. Zoals Arone Manje doet hij met 2 doelpunten en een assist een wichtige rol hier in de winst in de hele bekerfinale op Jong AZ. Het is voor de international van Ivoorkust nogal een omskerkeling. Maar ook al is de rol van Kalou bij Sportclub Heerenveen ontnota behind, er is wel een soort respect voor de 21-jarige onvaller. We deden de uitlooptraining van dinsdag en de wedstrijd van AZ. En toen deden we een rondootje. En dan zie je gewoon hoeveel respect er naar hem is. Oké, als hij zelf echt een foute bal geeft, dan gaat hij in het midden. Maar anders pakken mensen echt zijn shirtjes en nou, dan ga ik in het midden. Dus er is heel veel respect naar hem. Hij geeft ook wel goede aanwijzingen aan bijvoorbeeld een Paulo, aan Rique, aan anderen, want ze spreken dan ook Spaans samen. Dus op dat gebied is dat wel goed. Zolang dat hij die rol vervult, is dat heel belangrijk ook dat hij als vaderfiguur in die groep het goed doet. Dat is eigenlijk op dit moment zijn belangrijkste rol. Niet de doelpunten, maar meer een vaderfiguur en de ontwikkeling, het stimuleren van de ontwikkeling van de jonge talenten. Ja, maar goed, hij zelf moet ook presteren. Hè. Dus op het moment dat hij niet in de ploeg staat, is dat een deel van zijn taken. Maar zijn belangrijkste taak is te proberen in die ploeg te komen. Dat is zijn grootste taak. Het lijkt het wel of Kalou net echt gelukkig is in het matchen van de goede kar. Zo voetballen hij in Frankrijk van Lens. Maar al na 4 wedstrijden hoort de trainer die het hem binnenhellen hier ermee op. Kalou rekkert op een zietspoor. Er is interesse van clubs uit Portugal en uit Griekenland. Maar Kalou kiest voor een lucratief contract in Dubai. En ook dat wie net een goede keuze. En nu bij Heerenveen ligt het op een nij verkeerd uit te pakken. Dat wist hij voor hij hier kwam. Hij kwam ook uit een competitie waar hij, ik noem dat de zandcompetitie in die Arabische landen, waar hij weinig gespeeld had. Ik had er ook de nodige informatie over, dus hij had een volledige weg te gaan. Hij wist dat hij vanaf 0 moest beginnen. En dan hebben natuurlijk nog die diverse kwetsuren een roet in het eten gegooid. En dat maakt het natuurlijk allemaal moeilijker. En nu klopt hij aan de deur, maar de deur moet eerst open. C'est vrai que voilà, c'est des enchaînements malheureux, puis ça n'a rien à voir avec la qualité d'un joueur. Il y a des moments où dans une carrière ou dans n'importe quel boulot où ça se passe pas comme on veut.
Tu ne crois pas que tu as fait des mauvais choix? Oui, j'assume. Peut-être que j'ai fait de mauvais choix. Maintenant, bon, je ne suis pas du genre à me pleurer sur les décisions. Quand c'est passé, c'est passé. Et puis, il faut regarder vers l'avenir. Tu ne regrettes rien de ça? Ça aurait pu être mieux, mais en même temps, bon, qui sait. Voilà. Mais jouer à Heerenveen à Squatterwoord, ça doit être une insulte pour un joueur comme toi? Bon, c'est Avec dur. 20 gens à public. C'est pas facile maintenant. Bon, je sais que voilà, en football tout peut changer facilement. On peut jouer devant 20 personnes aujourd'hui et puis demain jouer devant 50 000 personnes. Donc ça aussi, j'en suis conscient. En dat zal ik matten, want Kalou had nog één groot doel voor eigen. Hij wilde te jaren met zijn jongere broer naar het WK in Zuid-Afrika. En dus kan hij hem net nog zo'n seizoen permitteren. Bonaventure Kalou. Hij is nog net de hoek om of zijn telefoon rinkelt alweer.